Levert vervuilde grond in Perkpolder toch gevaar op? Het is woensdag 30 september. Dit is Zeeland Nu. Nieuw rapport beangstigt omwonenden. Op wereldreis met een wildvreemde. En geen wielrenner te zien in Vlissingen. Dag dames en heren. Omwonenden van de Zeedijk bij Perkpolder maken zich opnieuw zorgen over hun land en over hun gezondheid. In de dijk zitten gevaarlijke stoffen als benzeen en kwik. Rijkswaterstaat verklaarde in 2018 dat de vervuilde grond geen gevaar oplevert, omdat het vastgeklemd zit tussen verschillende kleilagen. Maar uit aanvullend onderzoek blijkt nu iets anders. In 2014 werd de Zeedijk bij Perkpolder aangelegd. Een gedeelte van de grond die gebruikt werd is thermisch gereinigd. Eventuele vervuiling zou door verhitting zijn verdwenen. Maar ergens ging iets mis. Er bleken na metingen nog steeds allerlei gevaarlijke stoffen aanwezig in de grond. Benzeen, arsen, kwik en lood kwamen in een aantal metingen in te hoge waardes voor. Rijkswaterstaat liet een onderzoek doen door bureau Deltares en het RIVM en kwam tot de volgende conclusie. De thermisch gereinigde grond is aan de bovenkant en aan de onderkant afgedekt door klei. En daardoor kan mensen en dier inderdaad niet ermee in aanraking komen. De provincie Zeeland, die moet toezien op de wet bodembescherming, liet het bureau Touw nog een onderzoek doen. En dat bureau kwam tot een aantal andere conclusies, zoals over de kleilaag. Belangrijk is ook dat plaatselijk de onderliggende kleilaag niet aanwezig is. Wij hadden dat vermoeden al een paar keer uitgesproken richting Rijkswaterstaat. Omdat wij ook vanuit historie weten dat er onder die dijk een rijksweg gelegen heeft. En ook verschillende sloten waar we van gezien hebben dat daar gewoon zand en geen klei onder zat. Dus denkt Verbrugge dat de gevaarlijke stoffen toch mogelijk kunnen uitstromen naar bijvoorbeeld de kwelsloot tussen de dijk en vervolgens naar de akkers en de zoetwaterbel die daaronder ligt. Rijkswaterstaat laat monsters uit de sloot nemen, maar wil de resultaten daarvan pas volgend jaar delen. Dat komt niet zomaar openbaar op een site te staan. Er wordt ook ons niet zomaar medegedeeld wat eruit komt. Van de overheid mag verwacht worden hier dat men open en eerlijk is. En ja, men is niet open en men is niet eerlijk. Meest opvallende conclusie van het rapport Touw is dat er vanwege vervuiling sprake is van een overtreding van de wet bodembescherming en dat de grond eigenlijk moet worden weggehaald. Touw schrijft dat er door Rijkswaterstaat onvoldoende onderbouwd is waarom dat niet hoeft. De provincie vindt intussen dat Rijkswaterstaat genoeg doet om het probleem aan te pakken. We hebben er alle vertrouwen in dat op het moment dat zij constateren dat er extra maatregelen nodig zijn, dat ze die zullen doen. En daar zien wij natuurlijk op toe. Er liggen wat van die buizen en misschien wordt daarmee de verontreiniging dan tegengehouden. Maar die sloot is zelf ook al verontreinigd. Dus ja, in wezen moet men erkennen dat er verontreiniging is en dan moet men hem opruimen. Het rapport Touw was al in maart klaar. Nu pas is het openbaar. Onder druk van de wet openbaarheid bestuur. Je zou zeggen dat dit al lang een politiek item zou zijn geweest. Dat ook gedeputeerde staten zelf hadden gezegd van nou dit is wel heel zorgwekkend wat uit dit rapport komt. Wij gaan nu onmiddellijk maatregelen eisen van Rijkswaterstaat. Is het rapport met Provinciale Staten gedeeld? Voor zover ik weet is het niet met Provinciale Staten gedeeld. Want nogmaals, het was echt een intern ambtelijk stuk bedoeld om onze positie en zeg maar datgene wat wij bij Rijkswaterstaat moeten aangeven, om ons daarin te ondersteunen. De omwonenden hebben nu een verzoek bij de rechter liggen om een onafhankelijk onderzoeker te laten oordelen over de gang van zaken. Opnieuw een vrouwelijke burgemeester voor Tholen. Marleen Seibers is voorgedragen. 55 jaar oud, lid van de VVD. En tot vorig jaar was zij burgemeester van de Brabantse gemeente Sint-Antonis. Ze stopte daar plotsklaps. Dat was vanwege de bestuurscultuur, zei ze later in een interview. De huidige burgemeester van Tholen, Ger van de Velde, gaat in november met pensioen. Emerges heeft 25 slaapzaktenten gekregen. Die kunnen worden gegeven aan mensen die niet bij de dak- en thuislozenopvang terecht kunnen en op straat moeten slapen. De zogeheten shelterbag rol je uit tot een waterdichte slaapzak met kussen en matras. En met een tentstok kun je een mini-tentje maken voor rond je hoofd. Het ligt goed, niet zo hard en het is heel makkelijk en je hoeft niet zoveel mee te sjouwen. Ja, dat gebeurt echt vaak. Het zijn mensen die dreigen dakloos te raken of mensen die zijn dakloos. En dan gaan we als MJD kijken wat kunnen voor iemand betekenen.
En we hebben niet gelijk een huis paraat. En daarom is shelterback natuurlijk wel echt een uitkomst. Dat iemand toch droog ligt en warm heeft die nacht. De Kinderboekenweek is begonnen met het thema En Toen. Het belangrijkste doel van de week is kinderen verleiden om te gaan lezen. En dat begint bij de kaft. Daar worden de meeste boeken uitgekozen. Dus als de cover lekker spannend is, ja, dan kun je gaan met je verhaal. Ik hoop dat de kinderen in deze week extra veel gaan lezen. Zien hoe leuk boeken zijn, hoe mooi boeken zijn, hoe spannend boeken zijn. Iedere keer als je een boek induikt, gaat er een wereld voor je open. Je zou bijna zeggen van je hoeft niet meer op vakantie, pak gewoon een boek. Sinds maandag, 6 uur zo'n beetje. Ja. Dus vrij kort. Melanie uit het Gelderse Zevenaar en Martijn uit Bruinisse kennen elkaar amper 3 dagen. Maar vertrekken zodra het weer mee zit op wereldreis met een zeiljacht. En dat allemaal door een oproepje op internet. Het voelde meteen goed. Als je toch iemand ziet, ik weet altijd al gelijk waar je er aan hebt of niet. Ik vind het wel heel spannend, maar ik heb zoiets van, ik heb er inderdaad vertrouwen in. Met het zeilen ook. Ik vertrouw hem volledig met zeilen. We hebben gezellig een biertje gedaan, dat komt best vol. Dat was ook een vereiste. Nou, een van de theeleut. Ja, dan kan je niet veel lachen. Nee, dus s'avonds gezellig zitten en dan een bakje theezuur te kijken. Ja, dat mocht sowieso niet. Met die gezelligheid zit het dus wel goed, maar wat iedereen vooral wil weten, hangt er ook liefde in de lucht. Ik heb gereageerd op vriendschap en we zien wel waar het schip strandt. Ja. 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 Als motorrijder ben je nooit uitgeleerd. Dat is het motto van motoragent Jan Labruyère uit Goes. Hij organiseert al 10 jaar in zijn vrije tijd instructiedagen voor motorrijders die assisteren tijdens wielerwedstrijden in Zeeland. Net op tijd. Keurig. Een goed uitgevoerde remmanoeuvre nadat je goed geanticipeerd hebt, dat is heel veel winst. Je voeten aan de grond, op tijd je koppeling ingeknepen, dat is ook belangrijk. Hè? Want als je dat niet doet, dan zou je net op het laatste moment misschien nog omvallen. Remmen is een heel belangrijk iets, want je kunt wel bepaalde snelheid rijden, maar noem maar 80 km per uur. Maar dan gebeurt er ineens wat en om dan veilig door stilstand te kunnen komen. Met een auto kun je misschien een slippertje maken nog, eventueel. Maar met een motor is dat vaak, dan lig je onderuit. Om motorrijden veiliger te maken organiseert Jan Labruyère inmiddels al 10 jaar instructiedagen. Zoals vandaag in Vlissingen-Oost, waar geoefend wordt met slalommen, rondjes rijden en een remproef. Oh, Manny! Ik had onder je motor gelegen, man. Ja. Oh. Die oefeningen geeft hij aan een selecte groep vrijwilligers die in Zeeland wielerkoersen begeleiden. Het heeft ermee te maken dat ik vanuit mijn werk zelf vele jaren motorrijder ben. Geweest ben ook en betrokken ben geweest bij begeleiding van evenementen. En dan leer je die mensen beter kennen. En dan ontdek je ook een behoefte aan meer educatie op het gebied van die extra dingetjes. En dan is het prachtig om dat ook aan die mensen door te geven. Waarom ik meedoe? Ja. Alleen al om weer een stukje bij te leren en ook een stukje weer veiligheid en een stukje motorrijden en een stukje speciale oefeningen. Als je vertrouwen toeneemt, dan kun je meer ontspannen motorrijden. Dan blijft er gewoon veel meer capaciteit ook over om op het verkeer te letten. Ook ik merk dat bepaalde dingetjes toch weer wegzakken. En je zou eigenlijk frequent zoiets moeten doen om ook voor jezelf puntjes op de i te zetten. En ook te zeggen van hey, dat ging even fout, daar moet ik weer even op oefenen. Dus ja, belangrijk om bij te blijven. Ja. Ja, grote teleurstelling bij wielerminnend Zeeland. Het publiek werd al afgeraden om naar de Binkbank Tour in Vlissingen en Filipijnen te komen, maar kon ook niet meer op tv terecht. Gisteravond werden de Nederlandse etappes van de internationale wielerwedstrijd afgelast. Alles stond klaar voor de tijdrit die vanmiddag in Vlissingen zou worden gereden. Maar de dag begon vanmorgen met het opruimen van hekken en doeken.
Er waren veel hekken ingehuurd, er waren overal stewards en verkeersbegeleiders. Daar hebben we echt alles uit de kast gehaald wat we met elkaar konden. Dat heeft ook de organisatie gedaan. Maar tegelijkertijd zie je bijvoorbeeld hier in Vlissingen dat we het over een tijdrit hebben die voor een groot deel door de stad gaat. En je dus nooit kunt garanderen dat er geen mensen toch komen. Dat er toch mogelijk op bepaalde plekken drukte ontstaat. En dat risico willen we nu niet lopen. Hoe vond u dat om deze afweging te maken? Dat was een heel pijnlijk besluit. Ja, we hadden vandaag natuurlijk gewoon heel graag een mooie route gezien. Mooie sportbeelden met elkaar gezien. Daar is het allemaal voor te doen. Maar het was vandaag niet verantwoord. We gaan naar collega Remy Oppeneer, want die is in Vlissingen. Remy, waarom is dat besluit zo laat gevallen? Maandagavond heeft het kabinet natuurlijk de nieuwe maatregelen aangekondigd. Nou, dinsdag zijn die maatregelen in detail opgestuurd naar de gemeente. En voordat verschillende gemeenten dan samen overlegd hebben, ja, dan is het natuurlijk al gauw laat op dinsdagavond, hè? Ja, en die tijdrit in Vlissingen zou dus vandaag verreden worden. Ik kan me voorstellen dat de organisatie helemaal niet blij was met dat late besluit. Nee, dat mag je wel zeggen. Die waren daar helemaal niet blij mee. Ik sta op het Stadhuisplein hier in Vlissingen. Om me heen zie je het. Er is geen wielrenner te zien. Gisteravond stonden er al wel een aantal bussen van de organisatie en wat media. Nou, die konden meteen inpakken en richting België. Want daar wordt de komende dagen nog wel gekoerst voor de Bing Bang Tour. Maar hier werd alles afgelast. En je mag wel zeggen dat de organisatie daar teleurgesteld over is. Naast het feit natuurlijk dat het besluit bijzonder laat genomen is. En nog later aan ons kenbaar gemaakt. Gisteravond pas, hè? Gisteravond. Ja, dus dat is laat. Het is ook jammer dat daarvoor niet verder met ons in gesprek of discussie is gegaan. Wij hadden al een aantal zaken laten weten die we sowieso al voorzien hadden en die wat ons betrof à la limiet ook nog wat scherper konden. Maar dus daar is verder eigenlijk geen gesprek of overleg rond geweest. Uiteraard hoorden wij ook op maandagavond de beslissing dat er geen publiek bij sportwedstrijden mag zijn. Maar eigenlijk is het zo dat om te beginnen de Bing Bang Tour zich op de openbare weg afspeelt en niet in een stadion of zo. En twee, dat wij sowieso al voor alle ritten, zowel in Nederland als in Vlaanderen, voorzien hebben dat alle start- en aankomstzones helemaal publieksvrij zijn. Ja, en ondanks die inspanningen vonden de burgemeesters het dus niet genoeg. Nou staat er voor 14 oktober nog een professionele wielerwedstrijd op het programma. De Scheldeprijs, die start in Terneuzen en gaat ook voor het grootste deel door Zeeland om in België te finishen. Gaat die wel door, Remy? Ja, daar is nog geen besluit over genomen, dat is nog niet helemaal bekend. Maar ja, als je het mij vraagt, acht ik de kans niet zo heel groot. Over 2 weken zijn nog dezelfde coronaregels als vandaag van kracht. Dus ja, ik zou ervan uitgaan dat het niet doorgaat. Maar goed, het besluit is nog niet genomen. Waar wel een besluit over genomen is over de marathon van Vlissingen. Zeg maar het alternatief voor de afgelaste kustmarathon. Ook die gaat onder deze nieuwe regels niet door. Ja, er blijft weinig over. Dankjewel, Remy. Het was lange tijd druilerig en bewolkt vandaag. Later in de middag werd het iets lichter en kwam hier en daar de zon er zelfs bij. En het werd 18 graden. Morgen eerst regen, maar in de middag komt de zon zo nu en dan tevoorschijn. Toch blijft er ook kans op buien. Er staat een stevige wind en de temperatuur die daalt wat. Zometeen in Zeeland 100% verkeersveilig. Gaat het over stoer rijgedrag. Met name jonge mannen vinden het soms leuk om te imponeren. Ja, dat heeft ook heel vaak te maken met groepsgedrag. Elkaar aanzetten tot steeds meer de grens te verleggen. En ja, jongeren zijn daar gewoon heel erg gevoelig voor. Ja, dat is zometeen. Daarna het weer en een nieuwe aflevering van Trots op Zeeland. En tot zover Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.